Nou, gewoon de snelheid, de start. Gewoon als de bijna 30 man bijvoorbeeld, of bijna 24 man op die eerste bocht aankomst en de 16 nu gaan. Ja, die houdt ze volle adrenaline. Zo het mogelijk rondjes rijden. Jelte Bouma, 15 jaar uit Marm, kent dat heel aardig. Zo'n 4 jaar rint hij met Heid Hendrik het nationale kartcircuit aan. Heid is vooral aan het sleutelen. En Jelte jocht het hem op het rijden. En maakt het flinke stappen. Ja, ik rijd nu dus in de seniorklasse. Daar ben ik nu de jongste. En ik had het hier best volle pech om, maar ik sta in het tweede kampioenschap nu. En we hadden ook de helft van de wedstrijd nog, dus er ben nog 3 rondes te gaan, 3 en kaas. Dus ja, ik ben natuurlijk voor Nederlands kampioen. En dus moet er getraind worden. Dat docht Jelte onder meer op het kartcircuit in Assen. Together met zijn Heid vliegt hij heel Nederland terug. En zelfs nog verder. We dit hier zelfs op Kerpen in Duitsland en op Spa in België. Dus ja goed, dan zijn we zelfs internationaal bezig. Kerpen, dat is wel een heel bekend circuit, hè? Ja, daar ben Vettel en Schumacher vroeger begonnen. Daar ben ik bekend worden. Dat Schumacher wereldkampioen werd op dat circuit, dus dat is wel een historisch circuit. Waarom naar Assen? Op de training mogen de coureurs nog rustig aan. Maar toch had je de karts al snelheden van dik 100 km in de uur. Vooral de acceleratie is indrukwekkend. Is dat net een beetje spannend als Heid? Vooral de start, hè? Vooral de start, dan heeft natuurlijk 20, 24 man op de eerste bocht al. En dan, dat is altijd heel spannend natuurlijk. Hè? Dan slaat het hart wel flink in de keel. Maar als je een keer voort bent en het veld settelt hem een beetje, hè, dat er wat groepjes vormen, hè, dan ben je wel wat relaxter, zeg maar. En dat is een goede zaak. Want Jelte wil heel graag verder in de autosport. Nou, uiteindelijk wil ik wel autocoureur worden natuurlijk. En ja, in het karten wil ik proberen zo vol mogelijk dingen te winnen natuurlijk. Probeer ik Nederlands kampioen te worden als het een beetje mooi zit. Als ik geen pech meer ga, dan mag dat wel goed komen, denk ik. Maar om internationaal echt rot te brekken, is nice talent nog wat oors nodig. Jilt. Het kost een hoop cent, hè? Dus ja, we zijn toch afhankelijk van sponsoren. Maar ik hoop sowieso dat we taken hier een wedstrijdje Europees marktpikken kennen. En misschien meer. Maar ja, het hangt natuurlijk van sowieso financieel, daar hangt het van aan.